Het belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Access Journaal, vers van de pers. Onlangs werd bekend dat verkopers van souvenirs en andere kunstvoorwerpen naar een andere locatie in Otrobanda moeten om hun spullen te verkopen. Vanochtend heeft een delegatie van deze verkopers hierover een brief ingeleverd bij de Raad van Ministers. Ze hebben begrip voor het feit dat ze naar een andere locatie moeten, maar zijn het niet eens met de wijze waarop de verhuizing is gepland, omdat er binnenkort een periode komt waarbij ze niks kunnen verkopen. En dat is nu, zeker na de periode van COVID, erg lastig. Het toerisme begint weer aan te trekken, dus elke dag dat ze kunnen verkopen is heel erg belangrijk, aldus de verkopers. Minister van Financiën Javier Silvania heeft hard uitgehaald naar een voormalige minister van Volksgezondheid. Het betreft Suzy Reumer. Volgens Silvania heeft zij laten blijken niet te kunnen onderhandelen namens het land. En als gevolg daarvan heeft Curaçao 9 miljoen gulden uitbesteed voor een jaar lang om te zorgen dat het CEOS klaar was voor de opvang van COVID-patiënten. Maar in dat jaar is er geen enkele patiënt in het CEOS gebracht en is de overheid daarmee 9 miljoen gulden kwijtgeraakt, aldus Silvania. Na Colectra, nós toma tempo para servir ora com mais de comunico. Llama no centro de cliente na telefone 0800-035 de Jaluna para Jabierne voor die setor de mente te com setor de noite para turno serviço nang of patrão cita. Se você transita para Chasabra, também por hora. Por escolher para trabalhar, riba aqualectra.com e aproveitar a mesura, põe o documento na cerca para visita cerca nós vai mais fácil. Sim, a Colectra su centro de cliente wordt klaar para servir na momento que você comini abo. De partij PIN van Suzy Reumer heeft in een persbericht laten weten dat ze de minister van Financiën meer en meer gaan beschouwen als de minister van Laster. Ze leggen de beschuldigingen van Silvania volstrekt langs zich neer en melden dat in deze moeilijke COVID-periode al deze beslissingen zijn genomen door de minister-president en niet door de minister zelf. Voor de rest laken ze de openlijke aanval van de minister op Suzy Reumer. De politie moest gisteren ingrijpen bij een burenruzie in de wijk nabij Vetter die helemaal uit de hand leek te lopen. Verschillende buren stonden tegenover elkaar met onder meer machetes. Er was sprake van een agressieve situatie. Oorzaak van de ruzie is een dispuut over een terrein en een van de buren had gisteren juist dat terrein afgesloten zodat de andere buren daar niet meer op konden komen. Toen liep de situatie uit de hand, de politie is gekomen en heeft geprobeerd de boel te sussen. De zogenaamde reisbubbel tussen Curaçao, Aruba en Sint Maarten is tijdelijk opgeschort. Dat heeft minister-president Gilmar Pik-Pisas gisteren bekendgemaakt. Epidemioloog Izzy Gerstenbloed legde uit dat het aantal coronabesmettingen op Sint Maarten en Aruba veel hoger aan het worden is dan op Curaçao. En daarom is het niet langer verstandig om een reisbubbel in stand te houden. Die houdt namelijk in dat passagiers uit Aruba en Sint Maarten binnen kunnen komen als ze gevaccineerd zijn en daarbij geen PCR-test hoeven te doen. Vanaf aanstaande maandag moeten passagiers uit Aruba en Sint Maarten ook een negatief resultaat van hun PCR-test inleveren als ze op Curaçao komen.
Minister-president Gilmar Pek-Pisas heeft gisteren tijdens een persconferentie van de overheid een ondubbelzinnige oproep gedaan aan iedereen om zich alsnog te laten vaccineren. Hij wil niet in een discussie treden over wie wel en wie niet tot nu toe is gevaccineerd, maar wil dat iedereen begrijpt dat vaccineren een unieke mogelijkheid is om niet heel ernstig ziek te worden en mogelijk te overlijden in het ziekenhuis. De Curaçaose honkballer Kenny Jansen heeft afgelopen week een bijzondere prestatie geleverd. Hij werd tijdens een wedstrijd in San Diego de 12e werper in de geschiedenis van de Major League met 1000 strikeouts. Daarmee is hij sowieso de beste werper in de geschiedenis van de Los Angeles Dodgers. Zijn carrière is echter nog lang niet voorbij, dus het is nog de vraag hoe hoog de successen van Kenny Jansen in Amerika zullen reiken. Het belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Access Journaal. Vers van de pers.